Wat versta hij niet? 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 Versta hij niet? Wat versta hij niet? Wat versta hij niet? Hé, wat versta hij niet? Wat versta hij niet? Wat versta hij niet? Hé, wat versta hij niet? Wat versta hij niet? Allee. Versta hij niet? Wat verstaat je niet? Wat verstaat je niet? Versta hij niet? Wat verstaat je niet? Wat verstaat je niet? Hé, wat versta hij niet? Hé, wat versta hij niet? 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 Wat verstaat je niet? Wat versta je niet? Wat versta je niet? Wat versta jij niet? Wat versta je niet? Dat Wat verstaan ze niet? Ja. Wat versta je niet? Wat versta je niet? Wat